Okay, wir wollen hier ein bisschen Tacofleisch schmecken. Wir wollen hier schon ein klein bisschen Olivenöl nehmen, das ist sein Kern. Und dann da wir unsere Zippeln hier nehmen. So. Einmal der Pan ist heute mir am Ei anfangen zu broden. Nu haben wir hier ein Stück 2 Minuten, als je brood die Zippeln fangen ein bisschen bruin zu werden. Da wir da ein Stück 4 oder 5 Schnick 10 Mann. So. Und wenn du zu viel hast, dann ein bisschen weniger. En dit worden we maar 1 minuut of zo, dat is gesnikt. En dan wordt het vlees te maken. Oké, nu heb ik hier 1 minuut zo, maar dat is gesnikt erbij. Dan wordt het vleesje neer, dat kan ik afgedeeld, dat is een half even voor, maar dat is er ook dood. Wordt een klein beetje butter bijeten. En dan wordt het een beetje brood, maar dat afgedeeld is, en dan wordt het onder de maak. Oké, nu zit er het vlees, is nu fijn afgedeeld. Verder gekehrt. Waar we hier iets maken, zoveel als weer aan het leven. Die kan dan ook zoveel als geweldig, maar wij kleine doen die dat. Ik zijn met iets afgewassen. Waar we hier vielleicht van ongeveer 1,5 iets maken of zo. Ja. Vielleicht een klein beetje meer. Dat geeft een bijzondere smaak. En dan doen we nog peper, zoveel als weer aan het leven. En zout, zoveel als weer leven. Hier waar met smaak, wat veel er een beetje meer. Ja, nu wordt het deze keer, maar die is schon gut zijn smaken en dan erst ans Tacofleisch rein. Dat is zeer einfach. En wat je wordt voor zo'n mensen wat door Spark leggen, we gaan hier een beetje rijst, gordert Spark. Wat dat te maken. Oh, dat heeft een zeer schijnke smaak. Dit is ons Tacofleisch. Wow, nu kijk je maar, nu zijn die eerste smaak goed, dat eeuwig chocolade smaak goed. Nu wordt het hier een beetje een beetje stil aan de kant aan. Dat het vater alle opzien deed. En dan is dat eruit. En dan werden we zien wat we kennen voor wat we aan appetizers smaken. Een beetje eten meer wat we dan voor de maaltijd eten. Zo, ja, nu wordt het vater opzien. Dat smaakt een groepje neer en dan is dat Tacofleisch eruit. Dat kan je afvrieren en hij dat ergens niet tijd eruit. Voor die zeer schijne maaltijd ook eens gaan. Maar voor ons wel weer een klein beetje wat merken. Toen weer toefelen. Ik weet niet wat ik dat voor naam, maar we kunnen het noemen opgeven, waar we zijn Schtrucklaunt, Cornmehl, cumpgjes met vlees, of guacamole erbij, of wat immer je gelijken. Zo nu wil ik weten wat we gebruiken om te merken. En dan willen we die merken en dan een beetje vlees vielleicht nemen, Tacofleisch, of guacamole, of wat immer je aan het leggen. Zo dat is een beetje wat ze dan aan hors d'oeuvres, of appetizers. En een beetje zo te toefelen voor de grote maaltijd. Zo nu kan ik weten wat we te brokken en wat we ermee maken. Dankzij. Nou, nu kijk je maar. Hier heb ik van voor een halve iets gekert. Cooked potatoes. Wat we hier nemen. En dan doen we hier 1 Köffel Cornmehl. 1 Köffel Massaker hier nemen. En dan merken we dat zeer fijn. Waar dat zeer fijn draait. Mijn vriend had ook al gemerkt, en die had iets ook niet zeer nog fijn gedraaid. En dan hier wilde hij een eindje hebben. Maar einmal haben wir wordt het hier zeer fijn deeg hier. Dan wordt er een klein beetje peper maken, zoveel als we dan blijven. En een beetje zout, zoveel als we blijven. En dan worden we dat zeer fijn draaien, dan worden we van dicht te maken, dicht te kneden. Ik wil je wijzen wat we zeggen. We hebben hier nog water wat we gebruiken om de eten te keren, wat dat vielleicht een glad bed te maken. Nu wil ik je wijzen wat het zit, waar we zeer smaak deeg gemerkt hebben van dat. Nou ja, daar wil ik je mal wijzen waar we deze cumpgjes merken. Kijk mal, daar hebben we al eind. Hier hebben we zo'n praat wat we gaan kijken am stoer. Dit zijn zo'n gele citroen uittrekken. Dat is een beetje raar als die bloß zo'n groene citroen. En we gaan, hier hebben we een beetje plastic omgebogen, dat blijft dus staan. En dan we hier nog een beetje plastic zo neer, een beetje zoals je wel een tortillas merken. En dan nemen we hier een boltje van ongeveer, wat ze noemen, dus een golfbal of zo, of vielleicht een klein beetje grater. Ja, merk je een smakke boltje, dat je zo smak neer. En dan denk je een beetje zoals je wel een citroen uittrekken. Ja, kijk maar. Dat is een beetje een grote. Wow, nu kijk maar. Je kan dat hier zien, een klein beetje afschalen. En we gaan dat, ja, en dan nemen we dat zo zageltjes eraf.
Dat moet ik al schaffen. Doe, kijk mal. Krak zo. Hebben we hier al wat een kampje. Waar de alles zo staat, ik wil het nog eenmaal wezen. Weet je nou wel, ich habe mal Fuß schaffen. Laatst hatte ich auch einen Cousin, der hat Tortillas gebacken, und dann hat er nicht gelegt, dann hat er nur in einem Stuhl vor, und kijk der durch. Weet je, einer Mann, ich habe mal Fuß abgeben. Ich wollte echt dafür auch abgeben. Aber der Hänger, der ist mir die Tüge früher, die konnte nicht brücken, so nun muss ich das merken, dass er schaffen das. Anders konnte das nicht der Hänger der Rüfflauen. Nur, da hat es das merken, tick mal. Krak zo, en dan moet ik dat leren. Dat is nog mijn eerste mal. En deed dat plastic er zo smak rauf, check hem al. Wow, brengt me in hier nog 2. Zoals ik zei, dat lijkt niet hier dat small. Maar dat is dan ook een down. Ja. Krak zo, dat is krak zo. Nu worden alles zo stop merken. Dat is een pro-stack, weet je wat. Als je maar een beetje topflatten zo staat. Nu wil vaartheid merken, die broden. En daar wordt niet weten wat dat zegt. Ik laat nog smaak voor het eerste mal, niet? Maar wat leuk je? Ik weet die mensen vragen eens maar, wat is dat nog maar waar? Nu wordt het nog helemaal wezen. Wie had je dus een deeg, zo smaak eigen dit. En dan willen we dan een klein baltje van merken. Wat je einer moet geduld hebben, wanneer eten merken dit. Dan dauert het zo staat neer met zo'n zeer week het plastic. En dan trekken we er wat zo op. En dan merken we het op, dan staat het zo staat en zegt dat we erop draaien. Wow, check hem, ik heb dit al zo smak erop. Wow, dan hebben ze er al meest geleerd, check hem al. Oeh, papa. Zodat ze er zeggen, was kan er schijnbaar geben, niet? Doch, wie worden nu alle merken? En dan werden we die broden. En heute het vaatbroden, dat vaat opdrehen op 365 graden. Die kan ik zo'n praten, dit scheiden die zijn gemerkt hebben. Appelsien uitpraten, dan doe je dat. Dat zijn nog grater, maar dit is een beetje plus een beetje toefelen. Wie willen ons hier niet alle bloos onpansen, bloos met deze. Dit is bloos een beetje zoals een ferne multi, een beetje zo, wat ze nou appetizers, een beetje ontoefelen. En dan willen we de grote multi gaan doen. Kijk de model. Oh, papa. Fransje, hou die vast. Grootpapenkamp van die oude onkas. Doe, kijk hem al. Dat zijn onze Schtroucklant cumpgjes. En er staat gorditas, merken we hier cumpgjes. Doe, mira. Woehoe! Dit is de laatste. Zoals ik zei, je met eetschakken en met massaker op een half. Doe. Nu wordt je het wezen. Waar die worden broden. Papa, van der wo we schijnt appetizers haben. Ik weet niet wat ze appetizers op Spanisch namen, maar dat is beetje toefelen voor de maaltijd. Zo, nu weet je wat het maakt en nu hier kan je het zelfs merken. Oké, dat vaart is nu van ongeveer 364 graden. En nu werden we hier mal broden. Sehr smaak. Bruinbrood. Ik weet niet weten wat dat zit, want deze voor een smak bruine brood zijn. Check hem op. Wauw, dat zit er wel zeer smak. Oké, check hem op daar. Wauw. Zeer schijn. Oké, nu hebben we deze kampjes gebrood, zoals je zien kan. Kijk hem al. Dit is waar we hier een falsch meer met. Kijk hem al, guacamole. En de nächste, zoals je ziet. Dat is alles een heid. Oké, perfect. Zeer schijn. Den waar we hier aan met een beetje takelfleisch nemen. Zoals je zien kan. Die kunnen zo nergens gewelden. Weet je, en ik wil hier nog. Ja, dat takelfleisch nog een klein beetje. Dat is er nur heid al tot. En dan, wanneer je jas gaat, dan laat je dat alles smaken. En wanneer je wel, dan doe je er een beetje kaas op. Dan nemen we hier even dat takelfleisch. Dan nu kijk hem op. Nu willen we dat maar smaken. Dat is wat ze naam appetizers. Een beetje voor de multi. Nu willen we dat smaken. Oké,
Nu wat je gaat, check hem al. Wow, dat zijn also wat vanavond appetizers. Mijn hongertje ren emmer. Zo, echt. Wat is dan nu voor jullie smaken? En dan waren we nu dat, we dit. Dan willen we nog een grote maaltijd maken, dan willen we dat nog eten, maar nu krijgen we deze smaak. Zo, dit wordt vanavond dan Schtrucklaunt, Cornmehl, cumpgjes. Wow! Dat smaakt zijn. Zeer zijn. Ik hoop je merkt die ook. En wat je deze cumpgjes, dat kan je afvrieren. Ik wens wel. En dan, nu gaan we er opduwen en de bak vielleicht niet een beetje opwarmen, dat er wel een beetje ruikt wordt. En dan smeer je vol wat immer je wil. Druiven, of guacamole, of tacovlees. Alles wat jij er naar smeren. Ah! Wow! Smaakt dat ook. Merkt dat. Zeer fijn.